De laatste dozen moeten nog uitgepakt worden en de nieuwe collega's moeten elkaar nog kennen leren. Maar gewoon binnen vooral blieft dat ze nou op één plak zitten. Op het moment dat de gemeentebesturen maar aan denken om iets met fusie te doen, ja, dan moet er folie achter worden, dan moet de mensen geïnformeerd worden, dan wist wel hoe dat gaat. Ja, dan kom je al bij elkaar. Dus wij kennen elkaar eigenlijk al 2 heel hier. Dus we zijn blij dat we nou bij elkaar zitten. Ja, Lemmer wie op zich een vrij lietse gemeente. En nu ben we een heel lang grutter geworden. Is het dan niet dreig om iedereen kennen te leren? Nou, op zich, de meesten ken ik al. Want we werken eigenlijk al 2 jaar samen. De gemeente Frieske Marren wordt behoorlijk grut. Doch is het de bedoeling dat de burgers er net volle van vernemen. In Balk en Lemmer bleven servicepunten veronderen rijbewijzen en paspoorten. Bij de fusie van burgemeente Zuidwest-Friesland wienen de problemen maar de bereikbaarheid. De Frieske Marren had daarom een speciaal klantencontactcentrum ingericht. We hebben ik was jongen naar onze buurgemeente natuurlijk. En we proberen alles zo goed mogelijk te doen. En ik te voorkomen dat mensen ons net bereiken kennen. Maar ja, hier en daar zal er wel eens een probleem zich voortdoen. Maar we proberen het allemaal zo goed mogelijk op te lossen. De eigenlijke fusie ligt nog een jaar op een wachtje. En dat betekent dat er dit hier nog 3 gemeentebesturen binnen. De 3 burgemeesters zitten hier, zelfs bij elkaar op 1 kamer. Dus echt geerwerking. De wethouders zitten hier al hier. Ze vergaderen maar. Alleen de gemeenten vergaderen nog 1 keer in de maand op een eigen locatie in Lemmer, Balk en Jouren. De 400 ambtenaren passen net in het gemeentehuis van Castellon. Daarom is er nog een locatie op het industrieterrein. En dan moet je Faroulis soms wel een eindje fietsen.